cosa avrebbe pensato lui del fatto che noi lo ricordiamo ancora oggi, stiamo ancora parlando su di lui, ci sono parecchie statue, libri sono scritti su lui. Che cosa avrebbe pensato lui? Avrebbe sicuramente brontolato. Questo siamo sicuri. Avrebbe brontolato. Gino Bartali. Toerwinnaar, Giro-winnaar, veelwinnaar. Maar ook oorlogsheld. Althans, zo bleek, na zijn dood. Hij had er bij leven met geen woord over gerept. Over de honderden keren dat hij zijn leven in de waagschaal had gesteld. Dag in dag uit. Tussen Florence en Assisi. Op zijn fiets. Maar waarom eigenlijk niet? Wat ging er voor man schuil achter de kampioen? Wat dreef hem tot deze daden? We dompelen ons onder in de wonderenwereld van Gino Bartali. In het Italië van toen en nu. 4 dagen Gino. De eerste dagen gaan we op onderzoek uit. Op en naast de fiets. En dan de 4e dag, de dag van de waarheid, rijden we zelf zijn smokkelroute. Langs wereldberoemde steden en slaperige dorpjes. Langs barretjes, osteria's. Langs meren, over bergen en natuurlijk over die witte wegen van Toscane en Umbrië. Op zoek dus. Met het standaardwerk over het leven van Bartali, de leeuw van Toscane, geschreven door de Britse Ellie McCunnon onder de arm, naar antwoorden. Antwoorden en avontuur. Maar voordat we in de auto stappen naar Toscane, reizen we af naar Rotterdam. We leggen ons oor te luisteren bij de man die als enige Nederlandse televisiemaker bij Bartali thuis is geweest. Wilfried de Jong. Kijk, ik heb de route, hè? Hij is chef route. Ik ben chef route. Hier starten we. Ja? Hier ligt Assisi. Ja, dat is nog wel even. Dat is wel een stuk, hoor. Ja, langs de grote weg. Nee, we gaan mooi over al die Strade Bianchi's, toch? Ja, zoveel mogelijk onverhard. We gaan zoveel mogelijk Onverhard. Ja, wat hij ook deed. 1997. Wilfried reisde af naar Bartali voor zijn programma Sportpaleis de Jong. Het werd een ontmoeting die diepe indruk achterliet. We kwamen aan in Ponta Emma, want daar zou Gino Bartali wonen. De dag daarvoor was ik in Madonna del Ghisallo en daar had ik hem gebeld. Ik had een hele lijst van Peter Ouwekerk gehad, een oud wielerverslaggever. Die zei, als je in Italië bent, moet je naar de Madonna del Ghisallo. En daar hangen allemaal oude fietsen van wielrenners. Daar hangen van Gimondi en van Merckx en zelfs van Fabio Casatelli toen al. Maar ook van Coppi en ook van Gino Bartali. En ik kreeg wat namen mee en er stond ook Gino Bartali bij. En ik ben gewoon daar toen gaan bellen. En toen draaide ik een nummer van Bartali, hoorde ik... Een soort, ja, alsof er een hele vuige wind door een landschap ging, zeg maar. Ik kon hem nauwelijks verstaan, heel gruizig. Pronto? Signor Bartali? Pronto? Sì. Con De Jong, sono giornalista olandese di Palazzo dello Sport. En toen zei ik, ja, we staan nu bij uw fiets van 1948, de Tour, weet u nog? Uw fiets, ja, dat wist hij godsverdomme ook wel, weet je wel. Io ho portato la mia, il coppia ha portato la sua, così è arrivata. Sento che la voce è un po' rauca. Ja, ik heb een bronchopulmonite. Dat is zoiets als een zware verkoudheid. Maar kom maar deze kant op. Nou, die man heeft volgens mij die gruizige stem al sinds hij 1 keer een pakje sigaretten had gerookt. Dus wij zijn toen sportslags met de auto erheen vertrokken. Nou, deden we de deur open en toen stond daar een man in een blauwe polo. Met een enorme vriendelijke kop, een geweldige, brede, diepe, goede neus. Goedgelovige ogen, een redelijk kale kop. En dat was gewoon Gino Bartali. Signor Bartali? Tutto bene? Sì, tutto bene. Sì? Insomma, un po' meglio. Sì. E ancora un po' malato? Ho avuto un po' di broncopolmoniti. Sì. Sono un po' in convalescenza. In ogni modo posso uscire, posso fare tante cose, ecco. Ah, sì, sì. Questa è l'età.
Gino Bartali is een van de beroemdste sporthelden van Italië. Echt van de buitencategorie, zeg maar. Een grote held vanwege het feit dat hij natuurlijk heel veel gewonnen heeft. Tours, Giro's, legendarische figuur. De legende wil dat hij met een overwinning in de Tour van 48 ook Italië heeft behoed voor een revolutie. Nou ja, dat draagt natuurlijk bij aan het feit dat een verhaal rondom een sportman dan gewoon verder gaat dan die grens van de sport. En daarnaast natuurlijk het verhaal, wat pas veel later bekend is geworden, dat hij met die valse documenten in zijn fietsbuizen rondreed om Joodse onderduikers het land uit te smokkelen. Dus qua status is hij bijna van het niveau Mohammed Ali, weet je wel? Dat je behalve je sportprestatie daar iets aan toevoegt, waardoor je ook op het menselijke vlak op nog een treedje hoger komt te staan. Dat is hij. Hij werd geboren op 18 juli 1914. Het grootste deel van zijn jeugd brengt hij door in het vooroorlogse Florence. Maar hij groeide op in Ponta Ema. Een slaperig dorpje, een kilometer of 10 zuidelijker. Ook de plek waar hij ligt begraven. Geen betere plek om de zoektocht te starten. En als er iemand is die ons wegwijs kan maken, is het wel Renate Verhoofdstad. Sportjournalist, Italië-kenner en Florentijn. Ze gingen studeren, werd er verliefd en woonde jaren in Toscane. Van dichtbij zag ze wat Gino Bartali betekent voor de Italianen. Ze trekt met ons op onderzoek uit en voordat we beginnen aan de rit, neemt ze ons mee langs de belangrijkste plekjes en naar de mensen met de mooiste verhalen. De eerste stop, het Cimitero di San Piero a Ema. Ben je daar nou geweest een keer? Eventjes, ben jij hier een keer geweest? Ik ben hier nog nooit geweest. Ik was in Turijn toen hij overleed, met Wilfried, weet ik nog. 2000. Ja, volgens mij gingen we gewoon naar een wedstrijd van Juventus kijken. En ik werd 's ochtends wakker en ik keek naar teletext. En morto Gino Bartali. Nou, dat was echt een shock. In een klein huurappartement aan de doorgaande weg leefden 6 mensen. Vader Torello, moeder Giulia, de dochters Anita en Natalina en de zoons Gino en Giulio. Vader Torello, socialist, maar vooral streng en veel tegenstander van de plannen van zijn zoons. Ze hadden maar één droom, wielrenner worden. Beste vrienden waren het. Ze begrepen elkaar. Ze groeien op in het vooroorlogse Italië, waar het fascisme van Mussolini regeert en het socialisme steeds meer onder druk komt te staan. Het Italië waarin angst en geweld steeds meer de overhand krijgt en waarin tegelijkertijd sporters op een voetstuk worden gezet door Il Duce zelf. En Gino, de beste van allemaal, al helemaal. Hij bereikt de status van superster. Vaker wel dan niet tegen zijn zin. Hij moet weinig hebben van de heldenstatus. En al helemaal niet van Mussolini. Gino weigert. Hij kiest voor de kerk en besluit zich, op advies van Torello, nooit met politiek in te laten. En zo timmert Gino aan de weg. Een weg die hem voor, tijdens en na de oorlog tot grootse daden zou brengen. Misschien daar. Ja, het zal toch wel een... Het is geen praalgraf in ieder geval. Met zijn ouders erboven en zijn schoonouders eronder. Maar serieus? En zijn vrouw? Adriana. Oh, daarom. Ja. Die is in 2014 pas overleden. Die was 95 of 96. Jezus. Hoe werkt dat hier? Lig je eerst Die dingen heten een loculo. Ja? Dus het zijn een soort uitsparingen in de muur. Ik weet het omdat toen ik naar het graf van Pantani ben gegaan, die was net in het beton gestort. Dus dan word je, dan word je in een soort opening in de muur geschoven en dan wordt dat afgemetseld en gestuukt. Geplamuurd gestuukt, ja. En ja, een beetje onerbiedig. Zelfs Pantani werd gestukt. Ja, je wordt gewoon ingemetseld. Hij wordt nooit meer opengemaakt. Ja. Nou, Pantani is uiteindelijk er weer uitgehaald en die heeft een praalgraf gekregen en is daar weer herbegraven. Maar en dan maken ze mooie marmeren platen voor en dat is het dan. Una cappellina quasi interessa forse per questo. Una cappellina? Abbiamo fatto questa cappellina, diciamo la messa, nel 1937. En we kwamen echt een Italiaans huis binnen. En hij zei, ja, hier is... ik doe het even nu in het Nederlands. Hier bid ik altijd, hier is mijn kleine kerkje. Dat is een soort kapelletje gemaakt. E che cosa è? Diciamo la Santa Messa. Ah, sì. Quanto vogliamo noi. Così? Sì, sì. Nel 37.
La prima è stata detta nel 1937 e c'è tutte le messe abbiamo fatto qui per la mia famiglia. E la casa di Bartoli dov'è? Dunque, c'è un negozio di parrucchieri, poi c'è proprio il portone sull'angolo. E lei lo ha conosciuto? Sì. Anche in prima persona, diciamo? Sì, è una persona dolce, aiutava molto il prossimo. Sicché. E c'è anche una lapide, il comune ha messo. La casa è proprio questa? È questa. Ah, sì, sì. Cioè, hanno messo Sì. la lapide su. La casa è questa. Andiamo? Sì. Sì? Ti faccio stare ahí, voor vedere il bicicletta. Ik weet nog goed dat ik binnenkwam en dat zijn vrouw die stond daar. En ik weet nog heel goed dat ze... Die had haar lippen opgemaakt. Ik denk dat het 11 uur 's ochtends was en die deed zo. Ja, het was zo sexy, man. Dat was echt super, weet je wel. Die vrouw was ouder dan ik, maar het was een heel sexy moment. È tutto pieno di ricordi là dentro. Questa è l'ultima visita a corsa che ho vinto la Sanremo nel 50. Questa è fatta nel 35. Sì. Vedi qui, fai un quarto d'ora piano piano. Ancora a 83? Ma piano, senza sudare, tanto per far così. E cosa facevano il babbo e la mamma di Gino Bartoli? I contadini, l'agricoltore. Ok. L'agricoltore. Lavoravano il terreno per il grano. Quindi una famiglia povera, semplice. Sempre. Quando andava in bicicletta Bartoli, che mio suocero andava a riportare i panni in bicicletta dai clienti e aveva dei clienti su al piazzale Michelangelo. Gastone, dove vai? Vieni Sipiro e via. Capito? Era una persona umile, semplice e un posto a aiutare anche. Voor mijn gevoel is het, kan me bijna niet voorstellen, in die 3 uur dat ik hem gezien heb, dat hij arrogantie bezat. Hij was van het volk. Ik had hem gebeld, hij zei kom maar langs en we waren welkom. Dat gevoel van gewoonheid eigenlijk bij deze man was eigenlijk misschien wel het meest bijzondere. Era una famiglia molto povera, ma erano comunque dei grandi lavoratori. Quindi è chiaro che quando mio nonno decise di smettere di studiare e andò come in una bottega di biciclette, il Casamonti, e a un certo momento mio nonno invece decise che il suo lavoro sarebbe stato un altro. Quando il nonno gli disse, nonno Gino, che voglio fare il ciclista, e il mio bisnonno gli disse, ma che mestiere è il ciclista? E dice, come fai a guadagnare? Dice, se vinco dice, ma vinci? E lui ha risposto, sì, io vinco. E poi c'è una storia bellissima di grande passione per mio nonno, per questo sport. Io credo che tutta la vita abbia voluto dimostrare non solamente alla famiglia ma anche a se stesso che poteva riuscire a superare dei grandi traguardi. È stato un uomo veramente molto determinato e questo è un aspetto che ha influito anche molto nella sua vita e nelle sue scelte. Il fratello di Bartoli, che era il maggiore, era ancora più bravo di lui. Vero? È morto sulla curva, sa dove? A San Donato, Sì, per lo so, andare a lo so. Figline Lo e so. morì lì. Allora poi Bartoli si mise ancora di più. Yes. Giulio. Dit is het graf van Giulio, de broer. Hij is 20 jaar oud geworden. Hij is overleden op 16 juni 1936. Erano molto legati, veramente molto, e nonno diceva sempre che Giulio era più forte di lui. Quindi quello che avevano fatto fino a quel momento era progettare
un futuro insieme, dove una volta vinceva il nonno e una volta vinceva Giulio. E il fatto che sia morto cadendo poi in bicicletta lo ha fatto sentire assolutamente in colpa, perché lui da fratello maggiore è ovvio che l'aveva in qualche modo accompagnato a prendere questa strada. E in quel momento mio nonno, oltre a un senso di colpa, ha deciso che anche lui avrebbe dovuto smettere di andare in bicicletta. Poi è successo qualcosa e qua ritorniamo alla Santa Teresina e alla sua fede. All'amore della nonna e anche all'amore dei suoi amici, quelli veri chiaramente. Sono riusciti a convincerlo. La nonna gli disse: io mi sono innamorata di un ciclista, corri anche per Giulio. E lui ha corso per Giulio. Ja, hier kwam hij dus. Op de kritische momenten van zijn leven eigenlijk. Hè? Toen hij twijfelde of hij nou ging doen wat hij heeft gedaan in de Tweede Wereldoorlog. En zijn leven in de waagschaal heeft gesteld. En aan het eind van de oorlog weer, toen hij zich beraadde op de rest van zijn carrière. Toen hij ook even aan de grond zat. Belangrijk moment. Zal hij hier dan gestaan hebben? Serieus? Ja. Als je het nou hebt over levensgebeurtenissen die hem door die bergetappes heen hielp, dan zou ik deze wel onder willen scharen. Cosa è qui? Pacemaker. Sì, ma qui è Ma bisogna tagliare sì. per mettere il pacemaker dentro, è dentro il pacemaker. Sì. Allora tagliano, lo mettono fra la pelle. No, non c'è neanche una goccia di sangue. Iemand die de Tour heeft gewonnen, iemand die de Giro heeft gewonnen, iemand die weet hoe je Milaan-San Remo rijdt. Dat zo iemand zegt, oké, ik doe voor jou mijn blouse uit en ik ga met dit grijzige, oude lichaam, laat ik het toe dat de Nederlandse televisie dat filmt. Dat was zo bijzonder. Was ik ook wel door ontroerd eigenlijk, dat iemand dat doet. Hier werd gewassen, hè? Ja. En wie hebben we net gesproken? Giorgio, een man van 84. Ja, die heeft een beetje een soort beeld geschetst van wie hij dan was. En dat het vooral een hele bescheiden man was. Hij beschrijft wel een gelukkige jeugd, hoor. Alleen met een mega strenge vader. Een mega strenge vader, Ja. toch? Ja. Maar hij zegt ook ergens in het boek... hij was altijd de kleinste, de skraalste, zeg maar, op school. Ja. En na het knikkeren werd hij altijd in elkaar geslagen. Dan werden zijn knikkers weer afgepakt. Nu we hier zo in Ponta Ema zijn, blijft voor mij vooral hangen dat dit voor hun... En het is echt een dorpje van niks, hè. Dat is wel, de Ema is ook echt een stroompje. Dat de hele wereld was. En dat ze daar... Voor hem en zijn groep vrienden, dat was de hele wereld. Nou ja, wat jij net zegt. Wielrennen was natuurlijk begin vorige eeuw vooral een sport voor arme boerenzonen. Broodrennen was natuurlijk een van de weinige manieren om wat extra bij te verdienen. Om jezelf een weg te vechten uit die armoedige omstandigheden. En dat geldt voor hem natuurlijk zeker. Hear the rocket, all day and night. The world is noisy, and that's alright. Every sound is just a piece of the natural rattle. So unwind and don't unravel. We can't help but be a little fragile through the clatters inside and crackles. We know the sound. Grazie. Doe gelijk een stukje. Batu is natuurlijk een wielrenner uit antieke tijden.
Wielrenners hebben natuurlijk heel lang op een goede biefstuk rondgereden. Vlees werd je sterk van, toch? Vlees werd je sterk van. En de bistecca fiorentina komt van een speciaal... Dat is het gerecht in Florence. En dat komt van een speciale koe. Een chianina koe volgens mij. Dus het is speciaal vlees. Dus ze krijgen speciale dingen, massage, speciaal eten. Voedsel ook een hele leven lang. En een slokje anti-classico regelmatig erbij. En hij at dit tijdens zijn wielercarrière, maar hij had niet het geld. Ja, het hele dorp hielp schijnbaar met eten, maar er was een slager en die was fan van Gino. En die wist dat de familie weinig geld had. Dus die heeft hem tijdens zijn hele wielercarrière gratis biefstukken gegeven. En als loyaliteit daarvoor heeft hij na zijn carrière, is hij daar elke week zelf weer biefstuk gaan halen om het dan een soort van terug te betalen. Vlees was een substantieel bestanddeel van zijn prestaties. Nou, weet je wat het is met hem? Hij was een echte Toscanaccio, dus een echte opper-Toscaan. Toscanen zijn ontzettend trots op hun afkomst en dragen dat ook uit. Hij komt uit Florence. Het is een stad waar de cultuur begon, weet je wel. Mensen zijn trots op hun geschiedenis, op het eten. Een beetje vasthouden aan het oude, denk ik. En ik heb hier zelf gewoond. En ik hou het ook vast. Hou ook van vast. En ik ben heel progressief en toch hou ik ook van... Eet je ook gewoon bonen? Ribolita. Ja. Gasten, zitten we gewoon boven op Piazzale Michelangelo. De laatste 12 kilometer van de Ronde van Lombardije 2021 te kijken. Status in de wedstrijd, Lau? Spannend. Masnada heeft een virtuoze afdaling gereden en het gat ingereden op Pogacar. En een groepje met Roglic en Alaphilippe 42 seconden erachter. Koppie 5 keer toch, Lau? 5 keer. De grote. Maar Gino 3 keer, toch? 3 keer. Gino Bartali 3 keer gewonnen. Toch best wel goed. Toch best wel goed van hem. Ja. Ik doe het hem niet aan. Ja. Mijn god, heel fijn. Wat een seizoen. En wint de Tour in hetzelfde jaar. En dan ben je een grote meneer. Dit was de Piazzale Michelangelo, waar Gino, als hij naar Florence reed op jonge leeftijd met zijn nieuwe fiets, naar zijn oom, zijn neef moet ik zeggen. Op vlees. Stond hij hier altijd even stil, hè? En weet je wat het fijn is? In die tijd had je nog geen hamburger, hotdog en bibite en nog geen kraampjes met allerlei toeristische meuk. Dus dan kwam je hier soms in je eentje in het voorjaar op een vroege ochtend, kwam je aan, dan zet je je fiets daar tegen zo'n, weet je wel, zo'n muurtje. En dan heb je natuurlijk een waanzinnig uitzicht over die stad. Florence is een liederlijke stad die omgeven is door een aantal heuvels. Het kan ook echt een braadpan zijn in de zomer, waardoor die hitte blijft hangen. Waardoor het ritme langzamer wordt. Ik zou het fijn vinden als jullie die vervelende, beroemde brug daar even overslaan. Dat is zo'n ontzettend potsierlijke, lelijke, Ponte Vecchio, man. Hij heet niet voor niks Vecchio, sloop dat ding, weet je. In Rotterdam hebben we hier gewoon de Erasmusbrug, een nieuwe, fijne brug. Sloop die onzin, het is toeristische drek. Jij hebt in Florence gewoond. Waar kijken we naar? Dit is Jouw hart ging open. Ja, dit is de skyline van Florence. Dus hier zie je eigenlijk alles. Hè. Dus dat is de Ponte Vecchio. Je hebt het Palazzo Vecchio, het gemeentehuis, de Duomo. Dat is ook de enige brug die bewaard gebleven is in de oorlog. Ja. Zo gaat het verhaal, ja. Zo gaat het verhaal, toch? Hitler was op bezoek bij Mussolini. Ik zou zo maar het verhaal zeggen. gaat dat hij toen hij op het station gezet werd door Il Il Duce, Ponte Vecchio, mai! Adolfo, no! dat hij een traantje liet. Dat Hitler een traantje liet. Ja. Wel kunstliefhebber. Ja. Dus hij zal zich zomaar in Florence Het op zijn verhaal gemak gaat serieus hebben dat hij in gewoond. de laatste bombardementen, de laatste dagen voor de capitulering, dat hij Ponte Vecchio heeft gespaard. Hij heeft hem wel onklaargemaakt, dus aan beide kanten zoveel puin weggelegd dat hij niet meer bereden kon worden, maar hij is wel gespaard gebleven. Wilfried zei, wegwezen, lelijk ding. Nou, het ging meteen met puin aan mijn hart. Dus als ik er zo naar kijk, wat een pracht. Kunnen wij het trouwens even over de route hebben? Zeker. Ik heb hem nooit gefietst. Ik heb hem wel een keer in een Fiat Multipla gereden. Met de Helemaal naar zoon. Assisi's? Met de zoon van Bartali. Serieus? Ja, Andrea. En waar ging je allemaal langs? Ik heb begon je? bij mij voor de deur waar we net hebben gegeten, de Fiat, daar kwam hij in een Fiat Multipla me ophalen.
En we zijn toen naar Assisi gereden, hebben toen het parcours gevolgd, inderdaad de route die hij ook altijd nam onderweg naar Assisi. Serieus? Ja. Hey, start. Er was nog sprake van dat we in Ponta Ema zouden starten, maar dat is bullshit, hè? Dat moeten we niet doen, hè? Nee, want Ponta Ema is een heel klein dorpje net buiten Florence. Maar hij woonde op dat moment met zijn vrouw Adriana al in Florence. En dat huis, daar moet je dan volgens mij starten. 5 uur 's ochtends starten die la. Ja. Serieus, hè? Ja, 5 uur 's ochtends. En ik zwaai jullie uit. Ik moet ook op tijd eruit, uit de veren. Jij moet ons gedag zeggen. Ja. Lampjes op de fiets. Hopelijk kunnen we het Ik maak wel een panino met salami in een papiertje, weet je wel, om mee te geven voor achter in de... Perfect. Ook een wollen shirts aan, denk ik. Kan gewoon. Merino doen we. Merino. Onze eigen merino. Thanks. Lekker. Wat een stad. Tijd om de beentjes omhoog te gooien. Morgen bijna 200 kilometer voor de boeg. De voorbereiding van onze rit zit erop en heeft al veel gebracht. We hebben te maken met een typische trotse Toscaan. Een winnaar van Giro en Tour voordat de oorlog goed en wel begonnen was. En toch, een vrome, sobere man die zich een weg uit de armoede heeft gewerkt in het donkere Italië van eind jaren 30. Iemand die tegenslagen kende in zijn leven, waarvan de dood van zijn broer en vriend Giulio er meer in hakte dan we misschien wel dachten. Het was een gebeurtenis die hem sterkte in zijn grenzeloze gedrevenheid om te winnen, maar hem vooral definitief en zonder enig voorbehoud heeft gebracht tot misschien wel het belangrijkste in zijn leven: zijn geloof. Oké, klaar voor vertrek. 5 uur 's ochtends, net als Bartali zelf, vanuit Florence via het prachtige Piazzale Michelangelo door Florence naar het zuiden, Toscane uit, Umbrië in, via Tarantola en Lago di Trasimeno, om uiteindelijk aan te komen in Assisi. Althans, dat is het plan. Het loopt anders. De avond voor vertrek worden we geconfronteerd met technisch malheur. De fiets op het dak van de Skoda maakt kennis met een laaghangende tak die roet in het eten gooit. Tegenslag dus, voor we goed en wel vertrokken zijn. Blijkbaar heeft een tak hem hier gepakt. En toen heeft Steve nog even extra gas gegeven. Nou ja, en toen dit helemaal omhoog getrokken. En zelfs zo erg dat de fiets uit de houder op het dak getrokken is. Dit ziet er niet best uit, ook. Het is een beetje een klein traantje wel gelaten gisteravond. Want dit was toch wel een hele speciale fiets. Er zijn er maar 3 van op de hele wereld. Speciaal gemaakt voor Unbound 2021. En dan ging ik natuurlijk nog de hele winter op in het bos shinen. Een beetje mensen de ogen uitsteken. Ja, Steve, hey. Ik zie dat de dag een stukje makkelijker geworden is. Wil je koffie? Ja. Pak wel iets. Ja, ik rijd daar dus. En wij rijden ook gewoon... Ik ben eigenlijk alleen maar op letten. Gaat die auto van de zijkant weer? Dat is echt smal, hè? Ik had ook niet echt... ik reed een auto ervoor. Ja. En ik had ook niet echt door dat de fietsen gevaar liepen, zeg maar, in de auto daarachter. Same hier. Dus op een gegeven moment horen we gekletter op het dak. En ik dacht, dat zijn gewoon takken die er tegenaan. Dus je reed nog even door? Ja. We twijfelden omdat we helemaal niet zagen dat er was helemaal geen boom of zo. Waarschijnlijk is er gewoon van de zijkant een tak in gehaakt. Ja. Dus ik ben gewoon nog doorgereden. Ja, nou, dus... Heb je al naar de fiets gekeken? Ja. Wat is de status? Niet goed. Frame? Niet rijden. Frame, er zit misschien een crackje in en de shifter is stuk. Dus ik ga denk ik de hele rit... Ja, we hebben een Creo mee. Ik dacht wel. Ja, ik zie het er bij een stuk zonniger in. 200 kilometer over gravel. Elektrisch fietsje erbij. Ik heb kast op dat ding. Nee, dat is helemaal geen kutplan. Ja, maar gast. We fietsen de route die Gino, zeg maar, in 43, 44. Reed op een single speed. En meneer Ten Dam voelt op een Creo. Op een elektrische fiets. Jij kan we hadden het over roken. Jij kan checkies rollen. op de snelste clip. Ja, dus er zit niet veel anders op, denk ik. Of wel? Heb jij een ander idee? Nou, wat we zouden kunnen doen is, als jij je hele carrière gedaan hebt. Joao Bellos, hoe je gaat. Joao, what the fuck? Yeah, I'm okay. Everybody okay. Nobody's hurt. Except for the bike. You can see this? Oh shit. Not good. Oh man. So, I was wondering if we could use this bike and go to the service course in Lekki to fix the shifter.
But I'll make sure he's here around noon, okay? Oké, perfect. Thanks, bro. All right. You're still my motherfucker. Of course I am. Ja, we gaan het proberen te maken. Ik mag niet helemaal op de elektrische fiets naar Assisi van Stefan. Denk je dat we vanavond al in Assisi zijn met de fiets? Bestel maar vast van Aperol. Assisi, we're coming. Gast, van 2 dingen moet ik kotsen. 1, de staat van jouw frame. Zum kotsen. En 2, de staat van onze benen. Ja, dan moet ik eerlijk zeggen dat ik nooit zo'n ster was in mijn benen netjes scheren. Heb je Gino's benen gezien? We gaan er niet ontkomen. We gaan met geschoren benen naar Assisi. Hey, daar begint het dus al mee dat ik niet zo netjes ben. Jij doet je sokken uit. En ik vouw ze naar beneden. Batterij leeg. Nee. Oh. Leeg. Weet je dat Bartali op de lagere school niet zo goed bezig was? Qua cijfers, rekenen, taal. Klein ventje ook. Klein ventje. Maar het enige vak waar hij goed in was, het enige waar hij goede punten op scoorde, persoonlijke hygiëne. Serieus? Serieus. Wat dat betreft lijkt ik Ja, maar, mooi. We gaan, Renate. Ja. Succes vandaag. Ik heb nog in de sfeer van Gino Bartali, de vrome. Kijk eens. De Madonna. Hè? Moet je te behoeden voor malheur onderweg. Ciao, Renata. Ragazzi. En vai, forza. Wrestling with the bones beneath your skin. Show love to. Allora, che cazzo. She who keeps you standing round. Een nieuwe route dus, door het hart van de beroemde Chianti-streek. Op naar servicekoers, in de hoop, misschien wel tegen beter weten in, de fiets te kunnen herstellen. Wind cry echoes through an open door. Feet are cold, pray, just settle in, wait out the rain and play. Ik hoop voor hem dat hij wat vlakkere route had uitgezocht. Ja, dat zal toch wel, hè? Straks in Lekkie ga ik de vlakste route naar Assisi bouwen, Steve. Oké? Zolang het onverhard is, in de stijl van Gino. Sound off. Let the light of the moon tattoo these words. You can't reach for heaven from a couch in Santa Fe. Oh no. I'll find my own way home. Problema. Big problem. Big problem. I don't think it's... Huh? No, it's broken, Lawrence. Yeah, it's broken, huh? Broken. No bike on this way. Put your thing here. Yeah, I feel the same. Do you feel? Cord here? It is maar ter uma cova a partir do fim, amém. Nou, Bruno, Steve. Elektronico. Elektrische fiets heen. Creo time. Ja, het is jouw elektrische fiets. Eigenlijk zou Bruno dus filmend vanaf die fiets voor ons op al die klimmetjes lachend ons filmen. En nou ga ik op de fiets van de cameraman verder. Dat is de conclusie van deze twee Portugese mechaniekers. Ik moet eerlijk bekennen dat ik het niet zo erg vind dat ik op de Creo moet. Want ik heb al een maand eigenlijk niet echt gefietst. En het voelde best wel lekker aan net al voor het eerste stukje. Kaput. Kaput. Finito, basta. Eten, route bouwen, gaan. Hoeveel kilometer is het naar Tarantola? Station Tarantola Cortona. Ja. Die heb ik hier. Set as destination. Gravel? 80 kilometer. Dan hebben we 16 kilometer unpaved. Oh, best wel vet, hè? Kijk nou. Ja, hier. Ja, dus dit is het ritje naar Tarantola. En dat is zeg maar... Vlakbij het meer van Trasimeno. Ja. Maar we hebben dus tot daar 80 kilometer te gaan. Dus ik zou zeggen... Eten. Een paar bruschetta's erin en door. Klein.
Lau. Veel lief slower, gast. Ben je weer terug? Ik ben er weer, Lau. Dat misschien ook een beetje. Dat was niet alleen schuldgevoel over die fiets. Maar? Nee, niet alleen. Wat was ik was chagrijnig. Maar ik kan ook een beetje keer chagrijnig zijn. Hij was een beetje chagrijnig. Een stukje schuldgevoel over die fiets was het. Een stukje, ja. Een stuk. En een stuk, ja, kut. Het was een beetje schuldgevoel over die fiets. Ja. Maar het was ook wel gewoon lege maag. Lege maag. Hij had honger. Hij was hungry. En ik ben wel blij dat er nu een soort van closure is over die fiets. Ja, precies. Zo'n kruisje erover. Zo van, nou, we weten gewoon, dit gaan we doen. We gaan naar Assisi. We gaan naar Assisi. Andiamo! Change my ways. Change my ways. They told me I could leave soon if I changed my ways. It's been 3 dark days. So I'm coming home. I sure can't stay here. Florence ligt achter ons, we zijn onderweg. Nog 1 keertje terug naar onze verkenning van 2 dagen geleden. Laranata neemt ons mee naar Assisi. Hemelse stad. Stad van de Franciscanen, van de monniken en de kloosters. Maar vooral de plek waar de reis van Bartali eindigde. Net als die van ons, Deo Volente. Scusa, vescovo, dove siamo? Qui siamo al Vescovado di Assisi, detto insieme Santuario della Spoliazione. Il legame fra questo posto e Gino Bartali. Il legame con Gino Bartali dipende dalla figura di un grande vescovo, Monsignor Giuseppe Placido Nicolini. Egli organizzò qui tutta un'operazione di salvataggio degli ebrei, ne furono salvati quasi 300. E in questa operazione Gino Bartali ebbe un compito veramente straordinario. Portava le carte d'identità false per proteggere gli ebrei stampate qui ad Assisi. E c'è anche qualcosa che ricorda di Bartali qua, sì, no? Assolutamente, c'è la sua cappellina privata, perché Gino Bartali era un credente veramente profondo, a capire che la sua fede era un po' disturbata in chiesa, perché essendo diventato una celebrità, tanta gente gli chiedeva autografi, tanta gente lo fermava, in chiesa? Lo guardava, sicché lui comprese che la chiesa era diventata per lui non un luogo di preghiera ma un luogo di distrazione. Sì. Che chiese al suo vescovo, che ben lo conosceva, la possibilità di avere in casa una cappellina, la cappellina intera che abbiamo sistemato nei locali del museo. Che bello! Jij kijkt er natuurlijk, het is echt een beetje hetzelfde als met de rennen toen. Je haalt er weer andere dingen uit. Nou, we kwamen tot de conclusie dat bij jou het midden van het boek rijk gestoffeerd is aan aantekeningen. En dat ik zeg maar de toerwinst van 38 en 48 gigantisch heb onthouden hoe alles in zijn werk ging dat jij dacht. En terwijl ik dacht bij jou vaak van, oh ja, dat staat daar. Toch? Of niet? Exact. Ja. Verschillende... Ja. Invalshoek van de renner en de invalshoek van de romanticus. De romanticus, ja. Zo'n... Oh, schitterend. Als je het hebt over romanticus, dan was het ook een romantische wielertijd. We hebben de oorlog gehad, 1946. Gino die heeft natuurlijk allemaal van die hele lange ritten tussen Florence en Assisi gedaan. Dus alleen maar duurtraining eigenlijk, weinig interval. En dan is hij aan het klagen dat zijn hartslag langzaam op gang kwam. En dan zegt hij, het duurde een hele tijd voordat ik op toeren kwam. Ik had weinig gevoel in mijn lijf, alsof ik een auto was met een koude motor. Dat zijn hartslag opeens regelmatiger werd, is nog steeds niet goed te verklaren. Maar we weten nu dat een trage hartslag in rusttoestand een heel normaal bijverschijnsel is van lange cardiovasculaire inspanningen. Gino maakte zich zorgen dat dit van invloed zou zijn op zijn prestaties en ging naar zijn arts. Vreemd genoeg ging die arts mee in Gino's zorgen. En weet je wat hij hem adviseerde? Hij zei dat hij voor de wedstrijd best een paar koppen koffie mocht drinken. Nou, daar kan ik nog ook inkomen. En ook een paar sigaretten mocht roken om zijn hartslag wat op te krikken. Gesterkt door dat advies dronk Gino al gauw wel 20 kopjes espresso per dag.
Ook ging er snel veel meer roken. Eerst was het een sigaretje aan de start. Later werd het een panacee voor alles wat hem dwars had. De sigaret waar ik al die jaren met een wijde boog omheen was gelopen, werd uiteindelijk zijn trouwste vriend. Dus pas na de oorlog, hij had al een Tour gewonnen, is hij begonnen met roken. Om zijn hartslag op gang te brengen. Een rokertje bood me heel even soelaas voor alle problemen waarmee ik tijdens de koers te maken had. En ook tijdens de melancholieke momenten in ons solitaire leven als vagebond van de straat. Want we worden altijd door enorme massa's mensen omstuwd. Maar zijn in wezen alleen met onze gedachten en onze zorgen, schreef hij zelf later in een van zijn columns. Daarnaast liet hij zich steeds vaker overhalen om tot laat op de avond met vrienden door te halen en enorme hoeveelheden Chianti te drinken. Zijn ascetische houding van voor de oorlog liet hij steeds meer varen, zodat hij uiteindelijk, zoals een ploeggenoot zei, het leven van een normaal mens leidde en niet dat van een wielrenner. Toen ik dat las, zat ik te genieten. Ze peuk halen. Ja. Dit zijn wel een beetje de wegen, denk ik. Volgens mij waren vroeger alle wegen zo. Voor de oorlog in de oorlog. Toch? Ja. Was die groot eigenlijk? Gino. Gino was niet meer groot. Nee, hè? Nee, Gino. Hij was vooral vroeger heel erg klein, hè? Als kind was hij al klein, daarom werd hij gepest. Ja, weet je wat hij toen ging doen? Ja. Hij had een boekje gekregen van zijn trainer. Ja. 24 oefeningen om sterker te worden. Om sterker te worden voor wielrenners. Hij heeft zijn hele carrière gedaan. Een boekje van een Nederlander. Zijn borstomvang was binnen een jaar met 7 centimeter toegenomen. Zegt het boek. Hoe weet het boek het nou? Ja. Als er één invalshoek die me erg heeft bezighouden, is het wat voor stand-up guy het wel niet was. Gewoon als mens. Die zoveel tegenslagen heeft gehad in zijn leven. Hij heeft op jonge leeftijd zijn broer verloren. Waardoor hij zich heel schuldig voelde en eigenlijk ook een beetje de schuldkaart kreeg toegespeeld van zijn vader. Hij heeft de Tour van 37, moest hij rijden. Maar was hij ziek, heeft hij toch gereden, is hij uitgetrokken. Wat hem op naming en shaming kwam te staan. 38 wilde hij ook de Giro rijden, mocht het niet, moest hij voor de glorie van de natie de Tour rijden. Won hij even. En die won hij even. Vervolgens bedankt hij niet Mussolini in zijn toespraak, waar de hele natie aan de radio gekluisterd was. En hij koos ervoor niet Mussolini te bedanken, omdat hij de jaren daarvoor door hem was tegengewerkt. Hij koos God te bedanken. Waarmee hij eigenlijk zijn keuze voor de kerk nog eens onderstreepte. Over stand-up guy gesproken. Vervolgens komt die oorlog, die net zoals op alle Italianen ook op hem een wissel heeft getrokken. Hij komt voor de keuze te staan zijn beroemdheid in te zetten om mensen te helpen. De oorlog is afgelopen, Italië ligt in puin. Zijn moraal is na al die stress ook naar een dieptepunt gegaan. En een kind dat dood wordt geboren. Hij gaat aan de eerste wedstrijden meedoen. Hij is helemaal nergens, hij wordt er gewoon afgereden. En hij staat voor de keuze om door te gaan als renner of niet. En als er één rode draad is voor mij in het boek, is het wel steeds dat hij op al die momenten, al die tegenslagen kracht vindt bij het graf van zijn broer. Nella cappellina lì davanti alla tomba del fratello c'era sempre una sedia e io ho visto anche una foto ed era la sedia di Gino. Lui in qualsiasi momento, fosse stato di giorno piuttosto che di notte, quando tornava dalle corse andava al cimitero, si era chiuso, scavalcava il cancello e si metteva seduto davanti alla tomba di Giulio e gli raccontava tutto. Deze teleurstelling en andere die volgden kwamen hard aan bij Gino en versterkten zijn gevoel van verbittering, omdat de oorlog hem had beroofd van zijn beste jaren als wielrenner. Door zijn frustratie daarover veranderde de toch al nooit erg diplomatieke Gino in een verbitterde man die altijd mopperde en kritiek had. Die bits uitviel als hij zich tekort gedaan voelde, of dat nu echt was of alleen in zijn verbeelding. Binnen de kortste keren had hij door dit opvliegende karakter een bijnaam gekregen, die lang stand zou houden. Ginetaccio, oftewel Gino de Verschrikkelijke. Maar na de wedstrijd in Prato speelde vooral verlammende frustratie een rol. Ik was volkomen gedemoraliseerd. Elke kans om weer echt mee te kunnen doen leek verkeken, schreef hij erover. Toen hij weer thuis was, fietste hij over de vertrouwde weg naar het kerkhof in Ponta Ema om daar een bezoek te brengen aan Giulio's graf. Daar bleef hij een hele tijd zitten. Hij dacht terug aan de belofte die hij kort na diens dood had gedaan. Hij zou zijn broers naam eren om kampioen te worden. Daar vond ik mijn kracht terug. Ik had een vrouw, een kind, ouders. Ik moest doorgaan.
voor hen. En vervolgens liet hij nog even een tour in 48. Qui potrete vedere, siamo in questi sotterranei, qui potete vedere la macchina che stampava i documenti falsi per gli ebrei. Non era qui questa macchina, però poi la famiglia l'ha messa a disposizione del museo. Is dat Brizzi? Quelli sono i Brizzi. Sì. De familie Brizzi vormde een kritische schakel in het verzet. In hun drukkerij produceerden ze in het grootste geheim de vervalste documenten die Bartali vervolgens terug naar Florence kon nemen. Op de plek waar de drukkerij stond, de Piazza Santa Chiara in Assisi, is overigens weinig meer te zien. De plek heeft plaatsgemaakt voor een koffiebar. Allora. Hier zou die drukkerij ergens moeten zijn. Ja joh, Ja man. In questo locale. Dus hier zat hij. Hier kwamen waarschijnlijk die Duitse officieren waar we het over hadden, langs. Om te kijken, hij verschuilt zich achter zijn pers terwijl hij bezig was met drukken. In deze ruimte. In paniek stormt hij naar beneden toe. En loopt daar zo naar beneden naar... en dan ziet hij Bartali. Ecco, questa era la cappellina com'era. E lui è Bartali, no? Alcune sue espressioni molto belle. Ecco, il bene si fa ma non si dice e certe medaglie si appendono all'anima, non alla giacca. Questo dice un po' la statura spirituale dell'uomo. Ecco, era veramente un grande campione di ciclismo, ma era ancor più un campione di umanità e di spiritualità. Gezellig, man. Aan de andere kant, soms is alleen fietsen ook wel fijn. Maar volgens mij had hij wel veel sombere gedachten. Als dat zo las. Het moet geen leuke tijd geweest zijn hoor. Hè? Ja, er zit iets paradoxaals aan wat hij deed. Namelijk, hij was een van de grootste sterren. Sporters waren sowieso de grootste sterren. Ja, Hollywoodsterren waren er nog niet. Iedereen herkende die gast. Ja. En toch die stress van gepakt worden. Ja, hij had de Tour al gewonnen. Alles in de binnenklap is niet erg. Oké. Maar misschien reed hij dit soort wegen wel hoor. Want hij reed natuurlijk niet de hoofdwegen, maar dan had je altijd stilgezet voor een controle. Hè? Ja. Dus hij reed achteraf weggetjes als dit. Om al die controles te omzeilen. Hij bracht de controles ook in kaart. Dus hij heeft ook allerlei smokkelroutes verkend. Waar ze dan Joden voorbij de controles konden krijgen. Dat is een side business. Ciao. Hij kende alles op zijn duimpje. Ja man. Hij is 50, 60 keer heen en weer geweest hè? Ja. Dus hoe dan? Ja, heftig ritje. 180 km per dag, maar je rijdt geen 30 gemiddeld. Nee. Tenzij je de Creo hebt natuurlijk. Toch, Steve? Ja, jongen. Ga maar. Ga maar, jongen. Era il corridore nato per una corsa pensata come il Tour de France, cioè una corsa estrema, una corsa di grandi durezze, una corsa dove bisognava essere in salute. Lui sapeva soffrire. Esatto. Ma lui probabilmente soffriva molto meno di tutti, aveva una salute di ferro, aveva uno stomaco di ferro. No, io ho uno stomaco, io sono un diesel, sa la macchina diesel. Io brucio tutto. Macchina diesel? Sì. Gli altri sono super, basta un bruscolino e non parte più il motore. Il Coppi gli invidiava la capacità di Gino di mangiare tutto, compreso il vino, persino di fumare, perché Gino era questo tipo di potenza, praticamente non si ricordano crisi di Gino Bartali. È uno che non si è mai rotto, poi ricordiamoci anche questo, potenzialmente non si è nemmeno mai ritirato. Hij fietste er altijd uit. Dus ook als hij bijvoorbeeld verloor van Coppi, wat natuurlijk een beetje zijn eer te na was. Maar het verschil tussen Coppi en mij was dat als hij van mij verloor, stapte hij af. Ja. En als ik desnoods op een half uur, maar al was ik nog zo slecht, maar ik zorgde dat ik de koers uitreed. Coppi c'era un
un amico o un avversario? Vinden mensen heel fijn om in de Feyenoord-Ajax cultuur om Koppie tegenover Bartali te zeggen. Hij zegt, wij waren geen vijanden, wij waren vrienden van elkaar. Koppie is dood. Hij zegt, ik kan niet wachten tot ik in de hemel ben en hem kan ontmoeten. Hij zit daar nu waarschijnlijk al omgeven door vogeltjes. Heel liederlijk, dromerig, met een klassiek geschilderd beeld van hoe de hemel eruit ziet. En dat hij daarheen zou gaan en dat hij zijn vriend Koppie ging ontmoeten. Niet zijn vijand. No, non so mai, l'ho tirato su io, era un povero contadino peggio di me. Io ho sempre detto, io ho aiutato Coppi perché mi ha fatto tanta pena. Io ero un contadino, ma sto qui è paese dove sono usciti dall'autostrada. Sono usciti dove avevano i terreni i miei genitori. Io venivo a Firenze, loro venivano a Firenze a portare le verdure in piazza, guadagnavano i soldi. Le verdure? Ma lui da quella montagna cosa voleva portare? Sassi. Che lui è stato più povero di me. Italianen denken zwart-wit, houden heel erg van het duel. Dus die zoeken, ook in hoe de kranten, journalisten naar de koers kijken... die willen het liefst duellen creëren. Rivaliteit. Ze willen gewoon voor de een en tegen de ander kunnen zijn... en zoeken die verschillen heel erg op. En dat zie je in alles terug. Ook in het voetbal, ook in het dagelijkse leven. La polemica, weet je wel. Ze willen de polemiek, dus ze willen... Dus Wout van Aert, Mathieu van der Poel is voor de Italianen... Heerlijk. Vinden ze fantastisch. Zouden ze willen dat zij dat nu zouden hebben? Ja. Ik vind die vergelijking ook wel van alle afgelopen, laten we zeggen 20 jaar... misschien wel de beste vergelijking tussen die twee. Ja. Want Van der Poel die laat lopen als hij niet wint. Van Aert die blijft gewoon brommeren. Ik vind dat zo mooi, ja. En die rivaliteit is dus heel erg wel gecreëerd. Maar die voelden zij blijkbaar helemaal niet zo. Hè? Zij konden het best wel aardig met elkaar vinden. Overdag waren het vijanden, 's nachts beste vrienden. Is dit een stad waar jij warme herinneringen aan bewaart trouwens? Ik ben hier eigenlijk alleen maar voor werk geweest. En toen heb ik die 2 nonnen, er waren toen nog 2 nonnen in leven, van ver in de 90, die Gino zelf nog hebben gekend en dus ook het verhaal uit eerste hand konden vertellen, zeg maar. Die tijdens de oorlog voor de Joodse onderduikers zorgden in een klooster waar zij dus zaten. En die hoorden dan inderdaad die ratelende fiets van Bartali over de kasseitjes aankomen. En dan kwam hij documenten geven. En op die manier konden mensen weer uit die onderduik Italië uitkomen. De heilige Franciscus van Assisi wordt hier vereerd. Het voelt wel toeristisch een beetje, toch? Ja, is ook. Er hangt wel iets van een soort, we zijn nu, dit is oktober. Zalig. Sereniteit. Sereniteit. Ja. Je zei het al even, de kleindochter van Gino, Gioia. Ja, ik heb haar nog niet eerder ontmoet, maar ik ken haar vader dus wel goed. Na het overlijden van Gino is hij voor veel Italianen de plaatsvervanger van Gino geworden. Ja, na het overlijden van Andrea heeft Gioia zeg maar, die rol een beetje op zich genomen. Omdat de familie het dus ook altijd heel belangrijk heeft gevonden dat het verhaal van Gino over bescheidenheid, over goed doen, over dat wordt uitgedragen. Study, study as you go. Study, study as you go. God knows how the story goes. He'll carry all the load. Come, Jesus, gonna run, and let the spirit fly. I'm gonna run, and let the spirit fly. I'm gonna run, and let the spirit fly. Steady. Hanno scelto lui perché era molto conosciuto. I tedeschi erano molto tifosi di mio nonno. E lui, quando andava in bici, si metteva la sua bella maglia con scritto Bartali, perché lui voleva essere riconosciuto e lo hanno anche fermato. Però magari gli chiedevano un autografo, lui diceva sono tutto sudato, devo ripartire, non toccate la bici perché è tutta registrata, e non faceva mai la stessa strada al ritorno piuttosto che all'andata, proprio per non destare sospetti.
2 dingen. Ik ben ook best wel... begin een beetje naar de kloten te raken van al dat fietsen bedoel je? Ja, het is wel allemaal... Het lijkt verdomme wel Kenia, joh. Ja. Wat moet die man geleden hebben? Nee, maar ik denk dat... Die fiets is al stuk. Hier, en dat staat allemaal nog recht, hè? Kun je nagaan wat jij gisteren geraakt hebt? Ja. Hij is er echt afgerukt. Oh man, ja. Heftig, hè? Ik ben wel benieuwd, niet? Zal ik deze fiets ook nog even slopen? Hier. Barretje en plaketten dus. Hier, kijk nou. Nou hebben we Renate niet, dus moeten we het zelf vertalen. Holy shit. Ja. Hier heeft Gino Bartali, grote kampioen van het wielrennen. Vaak langs getraind of vaak halt gehouden tijdens training, denk ik. Op het traject Florence-Assisi. Tijdens de jaren 43, 44 heeft hij mensen geholpen die slachtoffer waren van de vervolging van de razzia's, van de racisten en de ideologie tijdens de Tweede Wereldoorlog. Dan zie je ineens, moet je die neus zien, die had zijn kleindochter ook. Mooi knappe man, hè? Ja, ik vind het echt een knappe man. Ik vind het nog steeds gek dat Renate dat daar niet volledig in meeging. Tijd. Buonasera. Doe wij Aperol Spritz? Oké. Sì, grazie. Wat sigaretjes kopen, Peet? Ja, voor die hartslag omhoog. Proost. Cheers. Cheers. Zitten we dan? Op het station waar Gino dus zichzelf liet verteren als Giro-winnaar, als Tourwinnaar, als held, kwam hij hier binnen in deze bouw op het moment dat daar op het perron een trein stopte, 2 treinen stopten en Joden eigenlijk aan het overstappen waren. Het verhaal ging natuurlijk als een lopend vuurtje rond hier op het station. Want de grote Gino Bartali is... fantastisch geweest. Wat zou jij doen als Tom... Wie is als Tom Dumoulin ja, maar dat op het dus, station is? Maar dat is dus het verschil. Tom Dumoulin moet wedijveren met Hollywoodsterren, met muzikanten. Dat was toen allemaal niet. Nee. De voetballers, de boksers en de wielrenners waren echt de allergrootste sterren. Ja. Dus er stonden daar allemaal militairen. Nou, die werden ook wel nieuwsgierig. Die hadden misschien ook wel een handtekening. Keken een beetje jaloers. En op het moment dat die militairen dan ook deze kant op kwamen, dat die een beetje joviaal tegen deden. Daardoor konden die mensen ongezien van de ene naar de andere trein wandelen. Of lopen of rennen of sluipen. Ik weet niet hoe het ging. Stel je dus een volle bar voor hier. Met Gino, vol mutje vol. Hij moest de menigte toespreken. Dat vond ik ook mooi. En ondertussen daar in die trein daar stapten de mensen, Joden en antifascisten. Iedereen die zeg maar naar gewoon iedereen die hel op zoek was. Die even geen pottenkijkers kon gebruiken, die kon overstappen. En dan stapte hij op zijn fiets en dan reed hij verder door naar Assisi. Daarna. Herstel Perugia. Weet je nog hoe ver het is? Ja, wat zei je er straks? 80? Dat is best wel eigenlijk weet je het meestal niet. Ja, 80, goed onthouden toch? Ja, lekker. Volledig in de huid van Gino. Alles gedaan wat we konden. Op één ding na. Het onvermijdbare rokertje. Zoveel praatjes over die sigaretten, maar nog geen daad bij woord gevoegd. En dan komen we op de route vanuit het niets een zonderling tegen. Met een bucklershirt, een goed verhaal en een dubieuze sok in zijn achterzak. Zou het uiteindelijk dan toch gaan lukken? Zou je dat shirt even over kunnen doen? Zit daaronder wat ik denk dat eronder zit? Ja, gewoon, het is hartstikke oud. Sun Tour, Decca. In Nederland moesten ze daar al om lachen. Heeft u peuken bij u? Ja, ik denk ik rook het dan ook stiekem, want ik vind helemaal niet dat dat kan. Ik vind het ook niet, maar zullen we het gewoon doen? Nee, maar ik denk één, u heeft gewoon peuken bij zich. Ik gebruik het. Kijk. Je gelooft het toch niet? We rijden komen hier midden aan het midden van Casineno. Komen een Nederlander tegen.
Met een stiekem peuk, zei hij. Met een sigaret. Precies op het moment, sorry dat ik je onderbreek, dat we het over het al dan niet roken van een sigaret hebben. En waarom hebben we het daarover, Lau? Omdat Gino er niet op, hè? Nee, Gino die begon steeds meer te roken gedurende zijn carrière. Dus we gaan een sigaret roken? Ketting roken. Omdat het moet? Ja. Omdat ze het ook willen. Ik heb nog nooit gerookt in mijn hele leven. 15 jaar geleden. Ik ben benieuwd. 15 jaar geleden? Jij rookt als je lam bent, zei je. Ja, zo lang geleden dat je lam was. Oh, serieus? Auw. We moeten ook een beetje zoals Gino gaan praten. Zo. Het is wel een... We hebben nog 25 kilometer te gaan. Is dat lekker, een peuk roken? Ik heb... Dat is serieus lekker. Gewoon een hartzuiger. Hebben die hartslag omhoog, Lau? Dit wordt nou jouw eerste hijs in je leven? Ja. Dit is mooi. Wat een pussy. Hey, kijk, dit is als je geen studententijd hebt gehad, als je altijd op de fiets hebt geramd. Kijk, Lauwtje. Weet je wat? Ik moet even nog mijn mening vormen. Lau, steek hem even zo. Ik begin bijna te huilen, man. Steek hem even zo, gewoon zo. Steek je hem in je mond en dan... Nee, ja. En dan los. Trasimeno! Hij stopt hier dus niet, hè? Nee. En toch had dit plaatsje wel een betekenis voor hem, omdat dit een beetje zijn way out of the army was, hè? Ja, dat heb ik niet zo meegekregen. Hij werd hier gestationeerd als koerier. Als koerier, ja. Hij mocht wel in het leger, maar hij hoefde niet naar het front, zeg maar. Maar dat was dan voor de oorlog of na? Ja, of tijdens? ja, nou ja, dat is eigenlijk beginjaren van de oorlog. Van de oorlog? Ja. Ik dacht, niet zeg maar... Oké. Nou, dat stuk heeft wat minder indruk op me gemaakt dan de Tour van 48. Ja. Gelukkig heb je mij. En ik jou. Dus ik vind koers ook wel leuk. Jij vindt koers ook wel leuk. Hey, kunnen wij niet stiekem gewoon wel even stoppen? Trattoriaatje. Weet je wat ik het meest verpand vind van het hele verhaal? Ja. Dat hij zelfs zijn vrouw niet heeft verteld wat hij deed. Wat een verhaal, hè? Ja, zelfs zijn vrouw wist dus niet dat hij dus met zijn hele fiets vol persoonsbewijzen, auswijzen, met vervalste namen uit bevrijde gedeeltes, dat wist zelfs zijn vrouw niet. Bizar. Dat is toch bizar? Dat kan je je toch niet voorstellen? Waar ga je heen, schat? Vroeg Hij ze had de Tour al gewonnen toen, hè? Ze zei nog, wat ga je doen? Trainen. Trainen. Er zijn geen wedstrijden. Nee, maar toch ga ik trainen. Toch ga ik trainen. En als er iemand ik zeg komt... niet... Maar hij bleef ook dagen weg, hè? Ja. Wachten. Ja. Tuurlijk heeft ze wel iets vermoed. Ik weet dat hij daarvoor niet vaak ging trainen en 2 dagen wegbleef, zeg maar. Echt bizar. Zijn eigen vrouw. Even kijken. Fantastisch toch? Maar Dat is zo mooi, hoor. ik vind nightbike sowieso altijd wel leuk. Ja, hè? Ik ben benieuwd hoe ze dat vroeger deden. Zonder lampjes, zonder elektriciteit, zonder batterijen. Zonder fatsoenlijke kleren. Ja. Oké. Zo. Toch hier hoor, hé, gozer. Gast, nog 10 kilometer. of 10 zo. kilometer. Ongeveer. Maar Trasimeno. we gaan Ja, eerst... maar wat? Maar tijd voor een grappa. Toch? Ja. Ach, kom. Lijkt me wel, ja. Krijg ik ook een koffietje bij dan van je? Zie.
Het zijn geen kleine glaasjes trouwens. Nee. Gooi je hem in de koffie? Nee hoor, proostje toch. Laatste 10 kilometer gozer. Salute. Ik had die niet, nog een keer. Je dacht dat even. Dingelijk. Jezus, je bent niet snel. Thank you. Grazie mille. Nice to meet you. Jesus, Lord knows how the story goes. He'll carry all the load. Come, Jesus, study, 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 study as you go. Study, study, study as you go. Considerate che significava essere fucilato a quei tempi. Considerate che lui comunque aveva già una moglie e mio papà piccolino. Ha fatto tutto questo senza chiedere nulla in cambio. Si è messo al servizio degli altri solo per il bene, accompagnato sicuramente dalla sua grande fede, che è stato secondo me il motore che lo ha fatto spingere sui pedali. Ecco, io credo che sia questo quello che ama di Gino la gente, cioè il fatto che lui abbia fatto del bene e non abbia chiesto nulla in cambio. Nu ging Bartoli altijd hard, hè, volgens het boek. Ja. Maar niet alles, hè, want hij zei... Als je op een klim wil winnen, moet je alles geven. Oké, maar hij ging hier altijd volle bak. Ik vind het wel een klim voor Alaphilippe. Ja. Een buitenbladklim. Nee, een korte klim. Eigenlijk voor het binnenblad, maar dan wel buitenblad gaan. Ik voel me eigenlijk op deze fiets al de hele dag wereldkampioen. Weet je nog in de Ja, dan weet je dat toen nog. ik je flikte? Ja, stond ik te pissen, demereerde jij een kilometer voor de meet. Standje 3. Daar gaan we! Ja! Oh, lekker is dit, joh. Alaphilippe, grote versnelling, bergop. Is hij al gelost? Dan gaan we nog een keer. Wat? En doorgaan. Zijn we er? Heb ik hem gelost? Die bloedhond. Oh. Kijk, katsen. Het is echt Alaphilippe. Godverdomme. Hoe snel ga je met zo'n ding doen? Ja joh, maar ook nog wel heilig een beetje, hè? Era come a dire, io il mio percorso di vita l'ho fatto, ho cercato, e sono sicura che lo sapeva di averlo fatto, del bene, ho cercato di comportarmi come avevo promesso alla Madonna, e finito qua. Als hij dus aankwam, dan hoorden de nonnen zijn fiets ratelen. Dan keek ze stiekem door die kleine raampjes om te zien wie eraan kwam. Dan kwam Gino aan in zijn lange onderbroek. En dan werd zijn zadelsje uit zijn fiets getild, zeg maar, uit zijn fiets gedraaid. Er kwamen allerlei documenten op. Die werden hier werden ze erin gestopt natuurlijk, maar omdat we in Assisi zijn. Maar het ratelen van die fiets is in dat boek wel een soort constante, of niet, Steve? Liederwij. Liederwij zegt, als je heel stil bent, hoor je het ratelen van de Legnano van Gino Bartali. Ja. Die roofvaldieren zijn goed. Zou iets beter gelagen hebben. Gozer. Dit is toch het eindpunt dan? Ja. Hoef je toch niet met zo'n klering te gaan? Nee, hoeft ook niet. Hier heeft hij dus, naar schatting, 40, 50 keer gestaan. Ging hij daar in die deur of daar, dat gaan we zo meteen onderzoeken. Maar er was ergens een soort van overdrachtsdraaideurtje. En dat draaide rond, zodat ze elkaar niet zagen. Toch? Heeft hij hier gestaan? Dat bedoel je toch? Ja. Maar wat een heftig verhaal, joh. En dan ook... weet je wat ik net Klein, had? eigenlijk klein. Ja, Dus je klein. hebt daar dat Franciscanenklooster, dat is echt een megalomaan gebouw. En er is hier ook helemaal niemand.
Het is hier gewoon stil. Super mooi bijgehouden. Moet je kijken hoe mooi het er allemaal bij ligt. Aan het eind, richting het eind van de oorlog zat hij er helemaal doorheen. Hij nam grote risico's. En op het moment dat hij er even doorheen zat, kwamen er naar de drukkerij 2 Duitse officieren. Die kwamen inspectie doen, kwamen nergens achter, maar zijn hart zat in zijn keel. Hij zat achterin de drukkerij, ja? Hij was net bezig met drukken. Ja. Hij zat achter die drukpersen die we gisteren gezien hebben. Daar had hij zich verstopt. Hij liep naar voren, ze vroegen om een sticker, zeg maar. Of weet ik veel, iets te maken voor hun. Ja. En hij scheet zich helemaal in zijn broek. En het was het moment dat hij zei, ik kap aan mij. Hij loopt, hij doet de deur open, loopt over dat plein. Loopt hier naar beneden, 500, 600, 700 meter tussen de olijfbomen, loopt hij hier naartoe. Hij komt hier aan, waar wij net ook Vastbesloten. Vastbesloten. En dan gaat de passage van het boek als volgt. In Trento, Brizzi, waar ik het net over heb, knapte er iets. De spanningen rond de productie van de valse persoonsbewijzen waren hem eindelijk te veel geworden. Bijna was hij opgepakt voor iets waarvoor mensen voor het vuurpeloton kwamen. Hij kon toch niet doorgaan met zijn leven wagen. Hij besloot meteen naar Pater Nicacci te gaan en te zeggen dat hij ermee kapte. Hij verstopte zijn werk, liet de winkel voor wat hij was en liep haastig de met cipressen begroeide heuvel naar het klooster af. Een monnik liet hem binnen en hij vroeg of hij even kon wachten. Terwijl hij op de binnenplaats stond, zag hij Pater Nicacci druk in gesprek met de man die Trento niet kende. Een jonge man in een korte broek met donker achterover gekamd haar. Hij leunde tegen het stuur van een fiets en Trento zag meteen hoe gespierd zijn benen waren. Ik weet zeker dat ik die man ergens had gezien, dacht hij. De man liep naar de deur, sprong op zijn fiets en reed weg. Nicacci liep naar Trento toe, die opeens doorhad wie hij daarnet had gezien. Pater, was dat niet? Ja, dat was de grote wielrenner Gino Bartali. Maar wij zijn alsjeblieft niet rond dat je hem hier hebt gezien. Toen Nicacci iets meer vertelde, verdween de verbijsterde uitdrukking op Trento's gezicht. Gino heeft de papieren die jij hebt vervalst naar Perugia en Florence gebracht. Geweldig toch? Hoe vorder je werkzaamheden trouwens? Prima, prima, stompte Trento. Laat Bartali maar weten dat hij over een poosje weer op de fiets mag springen en zegt dat hij goed moet trainen. Hij liep terug naar de winkel. Later vertelde hij hoe belangrijk dat moment was geweest bij zijn besluit om door te gaan met zijn werk als vervalser. Het besef dat ik deel uitmaakte van een organisatie waaraan ook een kampioen als Gino Bartali meedeed, vervulde me met zoveel trots dat mijn angst het pleit verloor. Hij. Grote jongen. Lui è stato davvero molto forte nella sua osservanza cattolica, quindi nel fatto di essere uno che ha trovato le sue gratificazioni nell'aldilà, nel credere, nel sapere che questo gli sarebbe valso nella vita eterna, nel riconoscimento di tutti, a prescindere dal raccontarlo. Io devo dire che è di una coerenza straordinaria, di una umanità straordinaria, un campione davvero senza tempo che merita. E avere campioni a quel livello, che hanno dimostrato durante l'arco di tutta una vita, no? Una coerenza in questo senso. Cavolo, se non raccontiamo questo, che Gino ci perdonerà. Gino Bartali, de zwijgzame, de kampioen van de eenvoud. Hij vormde in de periode 43-44 een onmisbare schakel in de operatie die naar schatting het leven van ruim 800 Joden redde. De man wiens levensloop hem tot een intense belijdenis van het geloof bracht. Sprak er niet over. En nu is duidelijk waarom. Hij was de vroomheid zelf. Je moet in het leven het goede proberen te doen, zou hij tegen zijn zoon hebben gezegd. Maar daar moet je verder niet over opscheppen. De echte helden zijn zij die gestorven zijn, gewond geraakt of maandenlang in de gevangenis hebben gezeten. Ik ben maar een wielrenner. Onbaatzuchtigheid in haar puurste vorm. Niets meer, niets minder. Geen verering, geen publiciteit. Medailles, zoals een antwoord stevast, horen niet op je borst, maar op je ziel. Gino Bartali, il postino della pace, de postillon van de vrede, stierf op 5 mei 2000. Op 85-jarige leeftijd, thuis in Florence. Gelukkig hoeven wij niet terug vandaag. Bruno, Dino is nog terug. Steve. Gozer, ik zat echt vrij in de droom. Ja, dat was te horen. Snurken jullie gast. Ik heb vannacht de Tour en de Giro gewonnen. Jeetje.
Ja. Jij ook snurken? Ik ook snurken. Nou, de laatste uur niet meer, want toen heb ik de hele tijd mijn vinger in mijn oor gelegen om jouw snurken niet te horen. Dat hebben wij dus overdag de hele dag, hè? Ja. We zijn bijna een beetje onder. Ja, nee, maar we lagen wel onder gewijde grond. Ja. Als je ergens blij mee bent, is dat wij niet de terugweg doen. Nee, ik had die Creo ook niet opgeladen. Ja, beetje dom. Good morning, Assisi! In Spiritu Sanctus!